dames en heren. Dit is de wekelijkse lezing, de 4e week van september voor de Waterman, Weegschaal en Tweeling. In deze week, Waterman, Weegschaal en Tweeling, er zijn wat problemen. Verdriet is hier. Informatie over u en je partner of a couple comes out. And for a Leo. A Leo is nou in financial problem, in geldtrakte stuurte. Jullie tweeling gaat weglopen van een Scorpion. Als jullie tweeling was in a relatie of a connection with a Scorpion, je gaat weglopen. Emotional situaties surrounding jullie weegschaal mensen. Jullie weegschaal mensen en je family is in some sort of a financial problem. Als jullie weegschaal en je family, je ouders, als je ouder is een ram die of boodschatten en je moeder is een stier, je ouders zijn in some sort of a problem. A ram Leo, a ram man en een stiervrouw is in some sort of a problem. Ik weet niet als de twee is een couple of wie is de twee, maar deze mensen zijn in some sort of a problem. Als we bekijken de energie van de waterman, je moet wel geld even terugstorten of geld even teruggeven. Jullie waterman had gecollaboreerd met een boodschatter en een Scorpion man van een ander land, een buitenlander of Jozef's boodschatter of Scorpion. Je had samen gecollaboreerd met deze mensen. Je was betaald onderneath de tafel om bij het richting. Deze mensen heb je gestuurd om iemand te profilen en te connect met iemand. Je was betaald onder de tafel. Mensen nou is achtergekomen. Wie heb je gestuurd naar iemand? En dat je was betaald door een boodschatter of Jozef en een Scorpion man van een ander land. Dus daar komt heel veel informatie uit, oké? Mensen nou recognize dat een huis is niet voor een Leo. Een Leo is nou in heel veel problemen. Sommigen van jullie dat had some sort of a affair with a Leo. Jullie kunnen some sort of informatie aan een Leo gegeven. Dat was voor iemand anders. Deze Leo wordt gepakt. Dus hier it is, the energy of the cat in the 10e house. The corporation institution. Gather now informatie over a Scorpion man, a boodschatter en de offices van een ander land. Er is zoveel informatie dat komt in over deze mensen. Misschien deze mensen wonen in Nederland. Deze mensen zijn buitenlandse mensen dat betalen onderneath de tafel. Jullie Waterman, Weegschaal op Tweeling om some sort of informatie te access. Het komt uit. Geheim of een maag. Dat is een family vriend is nou boven water gekomen. Oké, dus een maag, dat is een family vriend. Heel veel geheim over deze persoon is in deze week boven water gekomen. Verdriet is hier. Beoordelen aan een Scorpion en verdriet is hier. Geen goede nieuws voor een vis. Een connectie met u en een vis, dat is een vriend voor heel lange tijd. Is now over. Deze vis was a karmatic person. U en deze vis was karma. Oké. Daarom ging ik zo lang aan en af, omdat jij en deze vis moeten niet samen. Oké. Je wordt succesvol overkom a Ramman co-create some sort of a chaos en hebben jullie daarin betrokken. Een Ramman wordt gepakt. Een Ramman gaat echt naar de gevangenis. Oké, een Ramman heeft een diefstal gecreëerd. Dus hier mensen recognize dat jullie Waterman mensen, of ken Waterman mensen, jullie lucht mensen en de Leo is niet de eigenaar voor haar huis. Het is nou bekend. Mensen recognize dat jullie lucht mensen en een ram, een Leo, gebruik iemand anders huisinformatie en gegevens om some sort of a fraud te doen of some sort of a chaos to create for that person. Verdriet is hier.
En onverwacht, sommige van jullie luchtmensen krijgen soms soort van fabriek dat je moet best wel geld even gaan terugbetalen. Sommige van jullie vismensen hadden geld genomen en hebben het gestopt in de naam van je sneaky link of de naam van iemand dat je zit. Dus is zoiets als jullie waterman en iemand deed valse dingen en gebruik andere mensen naam, maar zet de geld in de echte naam voor de sneaky link. En nou mensen nou komen daarachter. Dus mensen nou recognize that some sort of a contractual overeenkomst dat een ramman had. De ramman heeft het gestolen. Nou mensen weten dat de contract is voor een Stenbock person. Ik zie heel veel mensen geef gewoon een kop. Geef gewoon liefde aan de Stenbock mensen om te laten zien de fraud dat was aan de gang. Wat mensen was niet van op de hoogte. Een kreef gaat in de gevangenis, een leer gaat in de gevangenis en een boodschappenman. Een stier gaat zorgen dat deze mensen worden opgepakt. Een tweeling gaat zorgen dat deze mensen worden opgepakt. Dus is een kreef, een stier, een boodschappenman, een ramman wordt opgepakt voor diefstal. Ja, mensen nou echt zien dat een ramli of boodschappenman heeft mensen opgelicht. Mensen hebben nou bewijs, oké. A ramli of boodschappenman creates some sort of a diefstal. Dus als we kijken de center van de week. Center van de week is beoordelen. Groot beoordelen on her family. Groot beoordelen surrounding iets met de vis. Groot beoordelen, oké. Dus maandag mensen nou komen achter een situatie dat sommige van jullie komen achter dat iemand dat je was in some sort of a connection met, misschien je was getrouwd, deze person krijgt seks betaald of je betaalt voor seks. Dus gewoon iemand dat is in een samenleving, een contract of getrouwd of zo, iets mee te maken met betaald voor seks. Ja, ik weet het niet. Dinsdag, de eind voor een Leo. Mensen have no evidence dat een Leo is niet de eigenaar van je huis. En een Leo gedraagt iemand anders informatie of leeft onder iemand informatie in Nederlands. Dus een Leo wordt gepakt. Woensdag een nieuwe start. Dat iemand wil krijgen. Het gaat niet lukken. Woensdag is de dag dat jullie moeten oppassen. Oké, wel, look mensen, woensdag is your dag. Dat is de dag dat jullie moeten oppassen. Oké. En woensdag krijg een eind is hier. Tweeling, je gaat weglopen van een situatie. Weegschaal, een eind. Je krijgt om te horen dat de eind. En de waterman, je moet heel veel geld even gaan terugbetalen. Ja, dat is een groot beoordeling aan een groep van vrienden en kennis. Mensen komen achter over een netwerk dat zat some sort of a fraud te doen. Deze mensen worden opgepakt. Moeilijkheid voor een viskreef of scorpion. Whoever deze viskreef of scorpion is, some sort of a moeilijkheid. Deze viskreef of scorpion. Probeer even, ja, ze excuses aan het stier maken of Stenbock, maar ja, that person wil het niet. Omdat deze jonge person wil echt, zoals die wil terug naar een stier maken of Stenbock om zijn excuses aan te boden, maar stier maken of Stenbock wil niks daarmee te maken met die mensen. Dus moeilijkheid, heel veel moeilijkheid, issues comes up, moeilijkheid. Okay, omdat some sort of informatie come out over a house of over a crave. And that creates some sort of a moeilijkheid voor jullie in the weekend.
In de weekend, je kan dat een stiermaak of een stiermaak of steenbok of een vrouw, dat is een Leo. Of samen met een Ramley of boodschappenman create some sort of a fraud. Deze persoon kunnen in de weekend invallen in deze persoon huis. Dus een advocaat of iemand vanuit de corporation institution gaat echt terug voor geld. Omdat geld was niet voor jullie. Lukt mensen en deze persoon komt keihard. Dus misschien in de weekend krijgen jullie lukt mensen een brief dat jullie lukt mensen moet geld even terug gaan geven. Oké. Uiteindelijk, de zon is in Steenbok. En dit is een situatie waar met de zon in Steenbok, het is in de huis van de vis. Dus ik zie dat een vis krijgt hun geld terug. Jullie gaan geld terugbetalen aan een vis. Dames en heren, ik wens je een fijne week. Namaste.